Een zogenaamde categoriale stopzetting. Een stopzetting dus die voor alle burgers in een bepaalde gemeente geldt, omdat de gemeente het beleid heeft veranderd, kan niet. Zeker niet, vind ik, niet zonder deugdelijk onderzoek te doen en rekening te houden met die omstandigheden. Een stevige tik op de vingers dus voor Dantumadil. Bij de inviering van de nieuwe WMO-wet, van 1 januari stakemier, woe de gemeente goed 6 ton bezuinigje op help. Met het versturen van een brief waren honderden mensen daarvan dagelijks op hecht gebracht. En dat mij net van de jochter. De gemeente moet persoonlijke peteren houden. En in dit geval beter uitziekje uit het oudere echtpaar echt zonder huishoudelijke help kan. Want die tijd rent de vergoeding voor het stel gewoon terug. De rechter had zijn dat we bij dit echtpaar in peteer gaan moeten, zien naar hun omstandigheden, op basis daarvan een besluit nemen en dan in elk geval nog 6 weken het huishoudelijke hulp terugbetalen. En dat zullen we uiteraard ook doen. Uitspraak is erin met landelijke gevolgen. Een soort gemeenten handelen liek als Dantumadil. De koepelorganisatie Iedereen, van chronisch zieken en mensen met een beheining, denkt dat andere mensen die de thuishelpen in leven in masten, nou dan ook succesvol bezwieronttekenen kennen. Die gemeenten die zullen op hun schreden moeten terugkeren. Want als zij daarmee doorgaan, dan zullen ze onherroepelijk ook voor de rechter komen te staan. En dan zal het bezwaarschriften regenen. En uiteindelijk zijn ze dan van de regen in de drup, omdat het duurder uit zijn als iedereen gaat procederen. Achteraf is de inviering van de nieuwe WMO-wet te rap gingen, vindt wethouder Bos. Dat Dantumadil nou als landelijk voorbeeld zien, dat is dan massa. Het Rijk had intussen wel extra yield beschikbaar gesteld voor de huishoudelijke help, maar hoe dan ook, de uitspraak had grote gevolgen voor de gemeente. Dat hij in onze gemeente een romzantig mensen bezwier maken en deze mensen zullen we uiteraard krijgelijk behandelen als dat de rechter van u vreegt.